Davy, de krabbel is gezet. Hoe blij ben je met je contractverlenging? Ja, done deal, zoals ze zeggen. Ja, het heeft eventjes geduurd, maar wel uiteindelijk sneller dan gepland. Dus ik ben super blij met het nieuwe contract. Ja, zomaar mooi moment. Je neemt natuurlijk veel familie en vrienden mee. Maar iemand had wel een speciaal plek in je hart, zag ik. Ja, mijn oma natuurlijk. Die moest erbij zijn, anders ging het feest niet door. Ja. Je hebt vorig jaar 14 wedstrijden in de keukenkampioendivisie gespeeld. Nu wordt je contract verlengd bij FC Utrecht. Mooie ontwikkelingen, denk ik. Ja, klopt. 14 is eigenlijk niet heel veel vergeleken met sommige jongens die er nu nog steeds zitten. Maar ja, ik ben van plan om zoveel mogelijk te spelen uiteindelijk. En natuurlijk het mooiste zou zijn in het stadion het eerste. Maar ook die 14 wil ik graag nog uitbreiden. Ja. Wat heb je in deze korte tijd al kunnen ontwikkelen? Ja, dat is een goede vraag. Ik denk vooral de laatste maanden wanneer ik bij het eerste ben aangesloten, merk ik wel dat het niveau dusdanig goed is dat het belangrijk is dat je heel betrouwbaar bent. Want vastigheid is toch wel belangrijk, trainen moet op je kunnen rekenen. En dat is wel een stukje waar ik nou mee bezig ben, om betrouwbaar te blijven. En verder voel ik me wel lekker. Ja, je was als een kind zo blij met die minuten in het eerste. Klopt, ja. Bij de oefenwedstrijd tegen AZ. Gaan we dat dit jaar vaker zien? Als het aan mij ligt, zeker. Ik ga elke dag keihard werken om zoveel mogelijk kansen te krijgen. Ja, en toen gaf je ook jezelf de bijnaam balverliefde middenvelder. Die houden erin, hè? Die houden er zeker in. En wanneer is deze balverliefde middenvelder geslaagd hier bij FC? Ja, vaste basisspeler is sowieso het doel. Ik wil gewoon belangrijk zijn voor de mensen die betrokken zijn tot Utrecht en die de club een warm hart toedragen.